Happy 2022! Ik ga even boven kijken over de stad. Deze leuke, je wil niet bang voor vuurwerk. Daar gaat hij. 1, 2. Wat gaan we daar zien? Wat is er in de stad aan de hand? Met het verbod op vuurwerk. Oh. Ja, her en der zijn nog leuke dingen te zien. Er is ook weer een. Yes, lieve mensen. Vuurwerk. Skyline of Amsterdam. Ladies and gentlemen. Wow. Sorry. Maar moet je eens kijken. Het is zo. En ja, wat we ook hebben is gewoon ja, prachtige sterrenhemel. Waar de 3 sterren ze zien blinken. Ook de piramides. Ja.
gaat het hier? Goed. Het is echt heel mooi boven. Hè? Mooi hè? Moet Florian niet kijken? Jij moet gewoon hè? Nou, ik zet hem even uit. Fantastisch.